ik snel koffie kijken, hoor. We krijgen de sleet en er is niet zo volle ruimte, dus ik denk dat ik eerst bij het dorp zien het mogelijke ruim ben op Knar. Nou, on your bike zou ik zeggen. Huppakee. Nou is op de spadboot zitten als het begint hier. Het is gewoon het gevoel, hè? Ja. En wat is dat voor gevoel? Ja, dat weet ik niet. Het is gewoon onderwijs en dan denk ik dat het stamt en dan krijg ik piekenvel van. Dat is gewoon, ja, we hebben nog 10 minuten erin van huis al, maar ik heb mij al 3 uur op dat ding zitten stuiteren. Dat is wel mooi dat. Ja, die komt geregeld ik, dan heb ik hem erachter heen en dan komt een week of veel vieren al in het huis, maar wat komt daar aan? Dat vind ik geweldig. Ik hoor de rillingen van krijgen. Ja, dat zo? Ja, ik vind dat mooi. Die trekken vanmorgen ik weer. Het regende natuurlijk vanmorgen, dat is heel jammer, maar ik vind het heerlijk. Je wordt hinnen te knallen. Ja, prachtig. Vanmorgen een soort rijnwetter, maar het begint de loft wat knap. We gaan ervoor. Haastig! Nou, wat denk je, Jo? Slag het uit? Het erom, ik gier erom. Denk, nou, het zal wel knippen worden. Jawel, hè? Ja, hier erop. Ja. Ah, ja, dat is een mooi laat. Ah, mooi. Heel mooi. Ah, het is heel goed gedaan met de We zijn nog het dorp zien van Krek naar de oorlog. Hij is 80-90% hout is er helemaal van. En nou, je onderhouden moet je al een beetje. En ja, daar hebben we soorten nog te willen aan. Ja, ging geregeld met het ding voort. En nu hebben we weer die sleet en dan zouden we het in het testje. En de graan dat wordt goed vermaald in de molen. En ik kan heel sleet kan lekker bal eten. Op pannen ook. En we hebben nu wat wijn hier in de hok staan. En ja, we hebben nog aardig aan de rennen en dat is hartstikke mooi. Zo 1 of 2 keer per jaar. En dan schaffen je hem zo'n ding om. Maar heb je hem er dan direct verstoren van? Nee, natuurlijk niet. Bij mij begonnen en dan heb ik hem gevraagd, heb je zo hoe dat ding werkt? Nee, zei hij, daar komen we goed van achter. Nou, dan ben ik achter man. Ik er hartstikke mooi trainen. Had er eerst een gang mee, hè? Kijk hier dan. Hier bij u is dat. Het is de geur van het strieën, hè? Ja, vroeger ging ik al naar de polder te striepersen en ook nog een soort. En dat ermee omgaan en lekker bezig zijn, dat vinden wij gewoon geweldig. Ja.
Dat daar de techniek gewoon, hoe een bult en hout gewoon dat leven komt. En dat vind wij persoonlijk geweldig. Ja, nou je dat. Hoe kun je dat mee? Dit is een keer vervelend geluid. Echt net. Dit is mooi geluid daar. Hij zongt erop. Ja. Ik krijg er wel een vestig van vroeger. Ja, nou dat wil eten. Dat moet elke keer maandje, hè. Ze hebben snel met honger. Nou ja, en dan hebben ze goed zout en dan met zo'n bier. Dat komt het op wel. Dat beestje in een uitvallen zeker, want opfret net. Beestje? Ja, daar zit een beestje. Het is de basten vrij. Je hebt hem even opfretten. Dus je hebt die mooi bij de poort. Dan hebben we een stukje hechthout hier. Nou? Dan moeten ze weer even wat repareren, even wat stikken. Nou, dat is het mooiste, want met net alle soepeltjes gaan, want dan is er niks om. Dus ja, nee, het is heel gezellig, maar snel. Ja. Als hij een heid nou haast mee ophoudt, dan is het er maar terug? Ja, ik ben Bouke, een beetje groen of zoon, dan krijg ik later een zoon. Ja. Dus deze testmachine die bloot er wel in? Ja, die doe je in de familie, ja. Hoe lang kan dit ding nou nog mee? Heel lang. Ze weten vroeger wel wat bouwen weer, hè? Ja hoor. Het met alle lagen en dingen en het draait na. Als we 2 keer per jaar, maar dat ding goed niet, ja, dan ga je er nog heel lang mee. Ja? Ja, dat wil even terug. Jongens, een aantreden. Huppatee. We kennen eten. Wij eten natuurlijk altijd. Ja, dat moet ook. De helft. De rest hoeft niet. Nou, dan ben ik al weer. Ik wil ik.